buitenkant van de derde plaats. Kuiper zit aan derde. Daar wordt nog een jongerstorm Kuiper, wordt een jongerstorm Paulus, wordt nog een jongerstorm Snoepje. 3 man weg uit de peloton, dames en heren. En dat zijn 3 landgenoten. Met name de eerstmaker van Mechelen en de kampioen van België 2009, de Maaslander Jochem Koops, dames en heren. En de eerstmaker met een hele mooie voorbij van Mechelen. Dit moet ik even naar van Mechelen. Dames en heren van Mechelen, voor naar links, problemen voor de Subaru. Dus spijtige geboren Patrick van Mechelen. Daar zijn we nu met 2 mannen van voor. De keersmaker Kooksen en daar komt Jorette bij opzetten, dames en heren. Kuipers op de derde plaats. Problemen voor Paulus. Gaat niet zo snel die witte Skoda, dames en heren. Problemen voor Paulus, maar hier is de keersmaker. En de andere, deze van het genootschap, met name de Mian van Roosboeken. Ja, problemen voor Kuipers, we gaan ons gewoon moeten gaan vechten vooraan. De keersmaker, en daar komt Kuipers opzetten, net voor, en komt de kop voorbij, dames en heren. Wat een spanning daar in de vellegang. Je zag het praktisch niet voor een Sander en stop wat erop loopt, maar het was nipteke spraakting, dames en heren. En de keersmaker Koops en Kuipers. Dat is de top 3, dames en heren. En we zien dat Snoep daar bovenop de bergen naar beneden komt met Sensiat. De problemen nog altijd voor Paulus. Naar het elegant in het stoffen, naar de Limburgia-corner. En van de Limburgia-corner het rechte stuk naar de Haarspelbocht naar rechts, naar de Duivelberg, dames en heren. Rood daar aan die wagen van Kooksen. Rood aan die wagen van Kooksen. Hopelijk is dat niet ernstig, dames en heren. Hopelijk is dat niet erg. Dat is nog even spannend, maar daar komt Paulus en die moet plaatsmaken. Want daar komen de 10 oren af, dames en heren. Daar is de keersmaker en Kooksen. Het rubbertand kan ook, het is niet zo erg dikker, maar Kuipers derde. En hier is Snoep vierde. Men blijft met 4 man over, dames en heren. En de keersmaker gaat er voor rolkoeken aan de leiding. En Koops die komt aanklappen. Kuipers nog altijd derde. Haarspelbocht naar rechts, naar de Duivelsberg toe. De keersmaker op zijn focus. Ja, hij heeft gewoon een mooie voorsprong, maar de vlog is niet afgelopen. Je zegt het, ook is zoals ik vertelde, dames en heren, bepaald zijn. En daar is die ene keersmaker, 2 Koopsen. En de maat voor Kuipers, de kerstbeste kampioen van België, dames en heren. Hier daar voor Snoepje. Blijf eventjes bij ons, dames en heren, blijf rustig bij je. Want we gaan zo dadelijk de huldiging krijgen van de kampioenen hier aan de voet van de toren in de 4 verschillende divisies. Als onze mensen van Bora dat allemaal mooi hebben uitgeteld voor ons, gaan we aan beginnen.